Joker van de G en Mohammed D. Eigenlijk hoor je celletje te delen met die twee. Kijk je of je dan nog je mannetje staat. Dan besef je pas dat je te ver bent gegaan. Hosni, hier is het verwachten al die commotie die er nou omkomt? Ja, ik had wel verwacht dat er wat dingen zouden komen, maar zoveel heb ik niet verwacht. Nee. Want zelfs de premier zei, dit is walgelijk. Ja, hij kan moeilijk zeggen dat hij het leuk vindt. Waar sta je voor en wie vertegenwoordig je eventueel en hoe kom je dan tot het maken van zo'n videoclip? Ik vertegenwoordig niemand en niks. Ik vertegenwoordig gewoon mezelf. En mijn geloof natuurlijk. En al die dingen die Wilders heeft gedaan. Het haatzaaierij van hem met die anti-islamstickers. En de fitna en de hoofddoekenbelasting. Of kopfoldentax, hoe hij dat noemt. Dat vind ik ook haatzaaierij. En nu krijgt hij 1 keer wat terug. En dat is gelijk zo'n hype en een dikke media. Dat is gewoon stress zonder reden. Je noemt het haatzaaierij wat Wilders doet. Ja, vind ik wel. Maar wat jij doet is ook niet bepaald vrede stichten, toch? Nee, het is niet bepaald vrede stichten, maar het is gewoon een koekje van eigen deeg wat terugkomt. Word jij ook bedreigd? Nee, ik heb wel telefoontjes gekregen. Homo. Ik moest aan New Kids denken, maar voor de rest... Nee, voel ik me helemaal niet bedreigd. Maar snap je er iets van dat er ergens verontwaardiging ontstaat als je een Al-Qaeda-achtige videoclip qua executie gaat gebruiken in een rap? Ja, dat is bewust gedaan. Ik heb mijn baard laten groeien 2 maanden lang. Ik heb zo'n Arafat-sjaaltje gekocht. En een legerjasje. En tada, daar heb je een terrorist. Elke buitenlander met een lange baard. Ook vrienden gewoon, toen ik mijn baard liet groeien. En die kwam ik tegen en zei, hey, Al-Qaeda, hey, Bin Laden. Dat is gewoon de media, dat is gewoon de beeld die de media creëert bij mensen. Ook al zijn het je vrienden of wie dan ook. Ze maken zo'n grap omdat het gewoon in hun hoofd zit. Maar even voor de duidelijkheid, heb je sympathie voor Al-Qaeda? Ja, ik ben totaal tegen terror en al die dingen. Ik heb er helemaal niks mee. Nee, ik wil vrede. Maar als kunstuiting moet het kunnen? Als kunstuiting om je product te brengen waar het moet zijn, vind ik dat het gewoon moet kunnen, ja.